Vandaag is de opening, na 9 maanden hard werken, van de Kasteelpoort. En dat is een oude historische poort die ooit bij het kasteel gestaan heeft. Waarom staan de mensen hier op de dijk dan? Om een aantal redenen, niet alleen voor de opening van de poort, maar ook omdat hier parachutisten landen. Want de parachutisten heeft ook iets met bevrijding te maken. 75 jaar geleden zijn de parachutisten geland op de Ginkelsheide. Dat weten we allemaal, dat is een onderdeel van bevrijding. Dus wij vieren ook 75 jaar bevrijding in Blitterswijk. Die parachutisten brachten de wijwaterkwast mee voor de inzegening van de poort en de 3 schaartjes voor het doorknippen van het lint. Voorafgaand aan de opening verzamelden vele inwoners zich op het plein. De oudste inwoners van het dorp werden in oude legervoertuigen naar het gildeterrein gebracht. Nou gaat het gebeuren, Leni? Ja, ik vind het hartstikke fijn. Ik heb wel een rondje door het dorp gemaakt. Dus het is heel leuk. Ja, ik geniet ervan. Ik was 9 jaar toen het voorbij was, dus ik weet er nog heel veel van. Ja, van de bevrijding en ook van de oorlog, van de angsten en de armoede. En het hard werken van onze voorouders. Ja, waar we dankbaar van moeten zien dat die zo hard gewerkt hebben. Daar is alles gesloten. Daarna vertrokken de anderen te voet, begeleid door het Sint-Antonisch Abtgilde en het Gilde uit Kevelaar, naar de Kasteelpoort. Hoe was het om dat te combineren, die Kasteelpoort en de bevrijdingsshow? Dat was heel goed te combineren. We hebben heel eenvoudig gekeken naar wat allemaal de verschillende verenigingen in de maand november gingen doen. En we hebben daar gewoon op ingespeeld. Moed en IJver had al gepland om een mooi concert te geven. Nou, doe het dan in de bevrijdingssfeer. Eetpunt doet het iedere maand. Nou, doe er iets met Radske van Bonen. Rato die zou gaan zingen. Nou, zing dan liedjes uit de oorlog. Dus op die manier hebben we gebruik gemaakt van een programma wat er al lag. En je kreeg dus meteen alle medewerking van alle mensen uit alle verenigingen in het dorp. Ja, wat bijzonder is dat er ook oude gevelstenen in terugkomen, wapenstenen. En we zijn zo blij dat we die teruggevonden hebben, want die wapenstenen hebben in de grote toren gezeten van het kasteel. Daar hebben ze in gezeten en door het oorlogsgeweld zijn ze daar dus ook uitgevallen, onder het puin terechtgekomen. Als vervolg op de festiviteiten rond de opening van de Kasteelpoort werd diezelfde avond een bevrijdingsconcert uitgevoerd door muziekvereniging Moed en IJver. 26 november 1944 werd Blitterswijk bevrijd en in dat kader hebben we dit concert georganiseerd. We hebben zo'n 35 muzikanten en de leden van onze jeugdfanfare doen ook mee. Dat zijn op dit moment een stuk of 7. Ze zijn geïntegreerd in een orkest, maar ze spelen wel afzonderlijk een keer een paar stukjes. Nou, wij vonden het heel erg belangrijk dat de jeugd van Blitterswijk dat die ook betrokken werd bij het project. Kijk, onze generatie die weet er wel iets van die oorlog. Voor de kinderen wordt er steeds minder. En daarom hebben we de samenwerking opgezocht met basisschool Sint-Anna. Kinderen van die school die hebben in de lessen muziek in de klas hebben die zich daarover voorbereid. En die leveren vanavond ook een bijdrage aan het concert. Dat vinden we heel mooi.